Ja, we proberen natuurlijk nog wat mensen hier naar de stationsritten te krijgen. Want hier is gratis ijs te krijgen. En er gebeurt ook van alles. En ik zie eigenlijk gewoon dat mensen gewoon werk zetten worden. Hoi. Hey, een goeie. Du bent druk dwaan. Ja, ik ben nu al verslaafd aan de speksteen, ja. Wat, misschien even, wat bist u aan mij zien? Ja, geen idee. Nee, ik zag hier zo'n bult. Het lijkt een beetje op een soort neus of zo. Maar ik probeer dat gewoon een beetje glad te maken. En voor de rest moeten we maar zien wat het wordt. Ik kan dit nooit afmaken natuurlijk in een middagje. Maar... Hoe lang wordt het ongeveer? Van een, Nou, het hangt een beetje van de grootte van de stien af. Maar ik ben gauw met een beeld 60 tot 80 uur bezig. Nou, maar goed dat we nog een uur hadden. Dus we komen straks weer om. Dat komt helemaal goed. Wat zoen wij? Wij zoen even naar Roel. Want Roel had het lekkerste is. Ik pak een ijskootje. En dan jou ik mooi de microfoon aan Jaap. En Jaap die neemt dus door mij naar het verhaal. We hebben nou een ijsko. We krijgen nou een ijsko. Ja, wij krijgen een ijsko. En dan gaat Jaap in gesprek met de bakker. Nou, maar ze zijn misschien zal lekker ijs. Dat is mooi, jongen. Shit. Oh, dat is mooi. Wat had jij er hier? Dat is gewoon een hele fans eigenlijk. Stoor ik in je hand? Ja. Oh, ik kan er Alsjeblieft. Ik red erbij. Ja, misschien is het handig dat... Ja. En dat komt helemaal goed. Succes, Roel. Ja, ik sta dus bij de ijskoolkaart van Rolf de Jong van de Westreen en Dokkum. En die had Joert hier bij de studio ijs. En welke smaken had u, Joert? Nou, ik heb Joert alleen nog maar gewoon hierbij ijs mee. En boerenjongens. Want ja, ik dacht de malken komt ik bij de boer bij, dus ik dacht ik neem boerenjongens ijs mee. Dus ik ga met Hans een filmpje maken. En misschien Festivals Jongen, denk ik, op Facebook zit hij. Dat is dat meidje we dus gewoon thuis bij ons in de bakkerij. Die malken halen we dus bij de malkerij wij. En dat is gewoon pure rauwe malken. Dat zie je wel op het filmpje. Dat wordt dus mijn naam. Nou, onze bakkerij daar pasteuriseren we het. Dus het is verhitten. Nou, en dan doen we het in de ijsmachine en dan vullen we het met hierbij een of met sinaasappel of wat ik maar. En hoe lang maakt het dan in de ijsmachine? Nou, het zit ongeveer voor in je bak ijs, dat is dus 4 liter. Zit het ongeveer 4 minuten in de ijsmachine. Dan komt het eruit, dan maait ze het mooi op en dan doen we het in de vriezer. Nou, die vriezer staat op min 18 tot min 20. En daar maakt het eigenlijk 24 uur in om het echt een beetje mooi hut te krijgen, zodat we het in de winkel in Dokkum verkeerd kennen. Nee, want je verkeert het alleen in Dokkum het ijs. En hoeveel soorten ijs verkeer je hem in Dokkum? Nou, de soorten, dat is onvoorstelbaar hoeveel verschillende soorten ijzers maakt je kest. Van hierbij, banaan, stracciatella, chocola, neem het al niet meer op. Maar in de winkel in Dokkum, daar hebben we 18 smaken waar we in de vitrine kwijt kennen. En daar has natuurlijk altijd de verse smaken, zoals stracciatella, banaan, chocola en smurf. Neem dat al maar op. En daar omheen wisselen we ook vaak nog smaken. De smaak van de maand, de smaak van de week. Die ene keer hebben we Griekse yoghurt met honing. De andere keer hebben we pista's, de andere keer hebben we dit en dat. Dus dan haast ik steeds weer dat mensen weer omkomen en dat ze wat denken van dat is ook nog wel een lekker ijskool wat ik maar. Nee, dat net altijd de standaard smaken, dat ze dat heel kennen. Hey, welke smaak ik heerlijk vind, dat is citroenijs, heimdiek. Ja, de citroenijs, dat mag je uiteindelijk altijd hebben, want dat is ook lekker fris. Vooral met dit waar, dat het heet is. En dat is ook een ijskool waterbasis, dus dat is ook wat lichter, dat wordt net van malken maken. En dat is gewoon een lekker frisse smaak. Ik wil een beetje zoerder. Nu haast ik limoen, die is nog wat frisser en die is net zo zoer. Dus dan haast ik weer mooie verschillende smaken. Ja. Ja, de meeste smaken die ik hem dus op basis van malk. Maar is het eerst vergelijkbaar met wat ze in Italië maakt? Of is dat echt puur op oren wezen dan hier in Nederland? Nou, als onze producten, onze basis, de malken, die komt je dus gewoon bij de malkerij bij. Maar we hebben wel wat smaken waar we gewoon afvoeren. En dat komt wel al uit Italië. De ijskoekjes en zulke soort dingen. Dat wordt al geïmporteerd uit Italië. Trouwens, de leverancier die zit hier nog wel in Nederland natuurlijk. Maar het is eigenlijk Italiaans ijs. Ja. Hoe komt het dat Italië zo'n historie had met het ijs? Wist dat? Nee, dat wil ik net te zeggen, maar het is wel echt, Italië is wel echt het ijsland, ja. Daar zit echt de meeste groothandels wel van ijsproducten, ja.
En ondertussen komt de auto's langs. Ik denk dat ze wel ijskoers hebben, maar ja, ze rijden alle hier terug. Dus ik zou zitten meestal uit hem tiert haar. Ik ga naar de wedstrijd, de verlengde stationstritten, naar uw studio. Dat ik hem heerlijk hierbij is en Boerenjongens is. dus kom los. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.